We say, yes we can. Ik heb gisteravond tegen een meisje van 18. Is de hoofdstad van Spanje. Ja, nee, de hoofdstad van Griekenland. De hoofdstad van Nederland. Groningen. Dat weet ik eigenlijk ook niet. Nee. De hoofdstad van België. Rotterdam. En de hoofdstad van Marokko. Weet ik veel, stil je fiets. Hé, hey, godverdomme, maar... dat zeg je niet zomaar. Ja, ik ben niet zo dom als ik lijk hoor. Ja, en in welke eeuw was de Eerste Wereldoorlog? Was dat in eeuw 1 of eeuw 2? Eeuw 1, wat? Ik blijf bij eeuw 2. Nou, ik denk in eeuw 2, want eeuw 1 is wel heel... Weet ik veel. We leven toch in de Eerste Eeuw, weet ik... Ik ben niet zo dom als ik lijk hoor. Wat? Oké, volgende vraag. Voltooid deelwoord van lopen. Liep. Welke eeuw was de Eerste Wereldoorlog? Was dat in de Eerste Eeuw of de Tweede Eeuw? De Eerste Wereldoorlog zat toch niet in de Eerste Eeuw? Tweede Eeuw! Iemand, vertel mij het voltooid deelwoord van lopen. Ik liep. Lopen. Je liep. Je liep. Vind je dat er slimme mensen worden op de diapolis? Ja, soms wel ja. Buiten hem, hij sprong uit mijn auto. Ja. Ah ja, hij is dat een vriend van u? Ja. Nu niet meer, hij ligt daar dood. En hoe noemt hij Ken? Frans. Ah ja, maar u lijkt wel op een Barbie, eerlijk gezegd. Ja. Maar u vindt dat grappig? Ja. Omdat ik het mijn gemiddelde IQ zo veel naar beneden breng dat het minder onder de 0 gaat. Dus kan je ook niet tot 10 tellen, dus laat staan onder 0 tot 10 tellen. Taal een keer tot 10. Was 10? Ja, tot 10. Je weet wel. De getallen, taalde keer. 1, 10? Mevrouw, een andere belangrijke vraag. De Eerste Wereldoorlog, was dat in de Eerste of de Tweede Eeuw? Geen een van beide? Ja, was het in de Eerste of de Tweede Eeuw, mevrouw? De 19e eeuw, meneer. De 19e eeuw, ja. In 1814. Ja, klopt. Nee, het was in 1914. Maar dat is de 20e eeuw, je liever... Topper. Ja. Aan een inwoner van India, hoe noem je dat? Een India. Wat moet je? Wat moet je? Zwemmen in Bacardi Lemon. Pak je altijd voor je telefoon op, mevrouw. Wat moet je? Ja. Vind je dat vriendelijk van uzelf? Wat moet je? Ja, kom maar gewoon een blokkenpaar, daar is Frans dood. En welke boodschap heeft u nog naar andere bewoners? Geen zelfmoordpleging gelijk Frans heeft gedaan. Ja, dat vind ik eigenlijk wel een hele wijze boodschap. Ja? Ja, ik vind dat ook. Nee? Zo wijs is nu ook weer die inbos. Ja. Allee, wat dan? Dank u wel. Zeg eens mensen, wat vinden jullie van de gemiddelde Tiriapolse bewoner? Is die slim of niet? Ja, het hangt vanaf, als ze met boorend rijden kan het een beetje omlaag gaan, maar de gemiddelde speler is wel verstandig. Is wel verstandig, ja. En hebben jullie naar het vorig seizoen gekeken van slimste mensen? Nee, maar niet helemaal. Ik ben van plan, ik ga straks alles kijken. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Stop fucking lying. Van Dam. Spaknek, jij hebt het vorig seizoen meegedaan aan de slimste mens ter wereld. Zeker. Ja, dat is ondertussen een jaar en een half geleden. Hoe schat jij je kansen nu in? Is het al een beetje beter? Mooi die move van jezelf. Optimaal, kerel. Optimaal. Ja, oké. Okay. Doe je best. Welkom bij deze ronde. Slimste mens ter wereld op DCR TV1. Mijn eerste vraag luidt als volgt. Geef de volledige en correcte naam van het onlangs herdachte schip dat 20 jaar geleden kapseisde in de Noordzee en het leven kostte aan bijna 200 mensen. Een opwarmer, hé. Een opwarmer! Goedemorgen! Verkeerd. Ja, Jeespers past goed. We gaan een vraag voor Speknek. Spek, in welke jaartal begon Wereldoorlog 1? Die begon. Ah! 1943? I'm kind of retarded.
nee, Spekner is niet correct. De beurt gaat terug naar meneer Jeans. Meneer Jeansvest, wie bereikt als eerste de Noordpool? De Noordpool? De kerstman? Dat antwoord is volledig correct, meneer cliënt. U bent goed bezig. Ja, de meneer in zijn zwarte outfit wordt gedisqualificeerd. Ik deed niet mee, meneer. Sorry. Goed. Speknek, wat is de drank die een koe drinkt? Water. Ja, maar dit is niet leuk! Correct. We gaan naar meneer Jeansvest. Meneer Jeansvest, welk ruimtevaartprogramma werd uitgevoerd door de NASA tussen 1961 en 1972? Gast, alsjeblieft. Mag ik ook een iets makkelijkere vragen? Je weet het niet. Allee, kom maar, dat is nog parbreed. Meneer, houdt u cool, dit komt mogelijk op televisie. Oh, oké. Okay. Goed, ja, allee, goed, ja. De Franse Revolutie, was dat in de eerste of de tweede eeuw? De eerste of de tweede eeuw? Dat is de tweede eeuw. Ja, Marcel, kijk naar jou als quizmaster. Helemaal correct, hoor. Helemaal correct was in de tweede eeuw. Correct. Kijk eens aan. Welke Deense of Zweedse popgroep maakte hits als Waterloo en The Winner Takes It All? Popgroep? Meneer Jeansvest? ABBA. Ja, goedendag. Ja, dezelfde vraag voor u. ABBA. Zweedse ABBA. ABBA is Belgisch. What? What the fuck? Oké, we geven je een filmtitel en jij moet aanvullen. Goed. De filmtitel is Tita... Tovenaar? Nee, correct. Juist, dat was Titanic. Oh, ja maar, zeg dan... Ai. Lekker accentje. Volgende ronde, hier is het antwoord om te snelste heen. Okay. De vraag luidt, wie zei er build that wall? Trump. Trump! Nee, het juiste antwoord was de 700 domme Amerikanen. Oké, die was goed. Wat? Ik snap hem niet. Ja, goed, we gaan naar een fotovraag. Oh. Fotovraag? Naar hier, heren. Wie is deze meneer? Ja, die staat op Discord. Godverdomme. Michiel de Ruiter in zijn bejaardentijd. Dat is Kenneth. Ik heb mijn geld in de bank zitten. Dat is Kenneth in zijn jeugdjaren. Kenneth in zijn jeugdjaren, amai, de jeugdigheid loopt er vanaf. Ja, een iets ander weet je, kapsel als nu, maar... Hij was toen iets meer in de stijl gepast. Hij lijkt een beetje op jou, meneer. Ja, zeg maar. Hij lijkt op jou, meneer. Scared of zo. Ja. Scared of zo toen zijn kapper nog dood was. Ik heb nog een goede vraag. Hoe heet jij? Hoe heet wie? Sinterklaas. Nee, jij ja. Ik weet het. Ik eet met mes en vork. Wat? Theofiel Waterslagers. Niemand. Het was kantje boordje, ik zou zeggen net erdoor. Ja, beter dan vorig jaar. Ik verwacht het. Voordeel ik het niet slecht, toch? Ik niet. Ik heb gewoon een van... Nee, ik ben een taxi. Okay. Roger, goeiedag, terug naar de studio. Dank u wel, Roger. Goedenavond, dag meneer. Dag meneer. Ik vraag u graag beide om het gebied te verlaten, niet van de jongen beneden te gaan. Dan mag u op een afstandje nu in het verder zitten. Maar in niet hierboven. Maar dit is al de tweede keer dat jullie wegvorderen. Hey, er is persvrijheid, jullie mogen overal nieuws maken waar jullie willen, maar niet op de plek waar wij momenteel aan het werken zijn. Ah ja, okay. Ah, je bent hier aan het werken, maar wij gaan toen de tegels aan het keuzen, toch?